Nu ons land betrokken is in die strijd tegen IS, lijkt ook de vrees voor wraakacties en vergeldingen toe te nemen. Is die Belgische inzet in Irak dus een goede zaak voor ons land? En wat met het veiligheidsgevoel in onze Limburgse steden en gemeenten? Dario D'Arpino trok met die vragen naar het centrum van Hasselt. Vindt u dat een goede zaak dat ons land F-16 stuurt? Men zou denken van één kant wel, maar van de andere kant is er toch een dreiging dat ze hier aanslagen gaan plegen en je weet niet waar het gaat gebeuren. Dus je voelt je heel onzeker. Ja, kijk, vechten is sowieso niet goed, denk ik. Als niemand iets onderneemt, dan blijft het gewoon aan de gang. Hè. Ik vind wel dat het een goed teken is om daarop in te gaan. Ik vind dat best wel een goede zaak. Ik denk ook dat het collectief telt. Als iedereen gaat samenwerken, denk ik dat men sneller een oplossing gaat vinden hierin. Ik vind dat ons land er zich buiten moet houden. Uiteraard gaat dat wel iedereen aan, omdat het over terrorisme gaat. Maar wij als kleine landje moeten ons eigenlijk daar niet bij moeien, omdat anders de terreur hier bijvoorbeeld kan vergroten. Dat er hier dan aanslagen gaan gebeuren en zo. Ik denk gewoon België bijvoorbeeld dat je nu F-16's gaat sturen. Ik ben er niet mee akkoord, alleszins. Voor mij mogen ze met dubbel aantal gaan. Voor u is 6 F-16's niet genoeg? Voor mij niet, nee. Ik vind dat ze die zo rap mogelijk moeten stoppen. Voelt u zich nog veilig als u door de straat hier loopt, bijvoorbeeld in Hasselt? Ja, Hasselt is nu wel een stad waar ik me altijd heel veilig gevoeld heb. Maar je bent toch een beetje op je hoede. Nu dat België meedoet aan de operatie tegen IS, kan dat de terreurdreiging in ons land verhogen? Vrees je daar niet voor? Die is er sowieso al, maar als je dat moet van wakker liggen, je hoeft niks meer te doen. Nee, bang niet echt, maar ja, ik denk gewoon vooroordelen van mensen bijvoorbeeld, dat die dan overal waar ze moslims tegenkomen, dat ze gaan zeggen van dat is een terrorist. Misschien gewoon echt voor mezelf wel, maar ja, in het algemeen bijvoorbeeld voor aanslagen of zo, nee, daar ben ik niet bang voor. Nee.